Maar ook op het laatste moment wordt er niet geremd. Er is geen enkel remspoor aangetroffen. En er is wat mij betreft ook niet aannemelijk dat verdachte hier die auto's pas op het laatste moment heeft gezien. Poging tot deerslag op 2 politiemeesken, want woender wien er geen slachtoffers. Die 2 januari dit jaar. Een wilde achtervolging eindigt in Oudegeer, waarbij mij hege snelheid op de politieblokkade inrieden wordt. Waarom de vrouw toch in een auto naar het politiebureau hier voor een afspraak wilde de rijbewijs innam weer. Waarom de vrouw net reageerde op stoptekens van de politie. Waarom ze net stoppen voor de eerste blokkade en ik net voor de tweede, maar juist gas joeg. Ze had er net een duidelijk antwoord op. Ik wou naar huis, ik wou naar huis. Er ontstaat zoveel paniek in dat hoofd. Er is zoveel chaos. Je kunt je afvragen, is ze zich dan nog wel bewust van wat er dan onderweg allemaal gebeurt? Ze zegt ook, ik kan mijn hele flarden niet meer herinneren. En we merken ook, toen ze werd aangehouden, dat ze eigenlijk gedestabiliseerd werd opgenomen in dat psychiatrisch penitentiair centrum. Dus het geeft wat mij betreft wel aan hoe de geestesgesteldheid van cliënten ten tijde van die rit is geweest. De officier van justitie rekent het de vrouw extra zwier om dat het gaat om politiemeesken. Die moet haar werk veilig dwaan kunnen en staan in dienst van de maatschappij. De politievrouw die bij de blokkade in Oudegeer zit, kan nog krek op tijd onder de kant springen. En zij zei het, en dan citeer ik heb de dood in ogen gezien, ik ben wezenlijk veranderd. En nog alle dagen zucht zij de auto op haar aankom. De advocaat vreeg het vrijspraak, want er is, net als haar, geen sprake van opzet. Ik vind dat haar geestesgesteldheid dusdanig was dat je niet meer kunt zeggen, zij heeft bewust die aanmerkelijke kans aanvaard dat iemand zou komen te overlijden of misschien zwaar lichamelijk letsel zou oplopen. Bij de politiemeesken eerst je €400 skeer voor de immateriële skeer. En de politie zelfs eerst het €40.000 voor beide auto's die het vernield binnen. Hoe 2 weken, toch terug de uitspraak.